Een enorme anticlimax van het Frieske betellen voetbal. Want Heerenveen verliest eerst van de noemer lijst Volendam en wordt vervolgens uit het bekertoernooi knikkeren tegen Vitesse. Cambuur zit nog vol in de beker, maar gaat vervolgens onderuit bij de noemer joggetje van de KKD, FC Den Bosch. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de allerlaatste sportcast van 2023. En de heren, ze zitten er weer klaar voor. Hieldo in de pronk, Geert van Thun, Roelof de Vries en Ando Faber. Ja. Mooi jongens, ja. En Geert is een keer net in een reden of in een blauwe trui. Nee. Het kind dus wel. Het kan wel, maar je moet er dat wel behind het bijzondere gelegenheid. En dit is een bijzondere gelegenheid. Ik vind dit een bijzondere gelegenheid. Ja, en we zitten ook alle jaar in de visagie, jongens. Alle jaar in de smink. Ja, het kost er nog moeite sparen op deze crisis. Zo is het. En dit is dus de allerlaatste sportcast van het jaar. En dus zullen we behandelen de heechtepunten, de jiptepunten. We zullen weer omzien, maar de mooivallers, de chinvallers. En, speciaal voor Roelof, de afvallers. Want ja, doop is dit hier natuurlijk 20 kilo lichter worden. Oh. Is dat gelijk echt die heechtepunt? Nee. Nee? Nee. Nee, ja, dat hier toch zo bekend, dat Nee. net? Was het aan wie hechtepunt daar? Nee, Oh, even ja, wachten, jongen. Even wachten. Spanning nog, opbouwen. hè. Precies, want je hebt wel nijtocht hoe je hem hechtepunt en Geert, dan bedoel ik dus net Sinterklaas Joen. Nee, ik ken daar nog boeiende verhalen waarom Sinterklaas jong, maar... Hoe volle hechtepunt wien dat op? Nou, dat is ik zie het juist op de televisie te zien en ik ben er achterkam. Ik denk, wat een gesodemieter is het ik al. Ja, nou weet ik wel, omdat het mijn hobby net maar is. Het orgasme van een man door het 4 seconden. Dat van een vrouw overigens 18 seconden. Ja, jongens, dat wie al je hek vannacht naar jongen doe. Waarom kwam ik? Ik moet even televisie aan. Dat zit al op Christian te beschermen. Dat zit ik dus te beschermen. Ik denk, wat een gesodemieter voor 4 seconden. Dat is helemaal gek. Ik word er niet mee op. Nee, hoor ze Nee, niet op. hoor ik gewoon mee op. Oh, zo is dus vergeet die Sinterklaas, zeg maar. Oké, maar dan heeft wel nijtocht hoe die een hechtepunt. Ja, sportieve hechtepunt heb ik absoluut zwier op Netflix zitten. Goed zo, jongens, ik ben er rond daar, want natuurlijk beginnen we nou ook weer maar de stellingen. Mooi. En de eerste is van Roelof. Roelof, Kees van Wonderen geeft mij een enorme kaarten de feestdagen in. Ja. Geert, Henk de Jong zit chagrijnig rond het kriesbrochtje. Nee, hij zei het van net. Hij leidt het bij hem del. Een keuze, Andor, waliekoeken of krieskronsjes? Waljekoeken. De lees hier genoeg. Dan Geert, Roberts Rodriguez of Milan Smit? Milan Smit. Andor, Cambuur maakt er alles ontwan om Issa Colon binnen te hengelen? Nee. Nee. En Roelof, ik vind nog altijd dat Heerenveen het contract van Kees van Wonderen verlengen moet. Wat zou je zeggen? Ja. Dat vies er toch nog altijd? Ja. En Justus zou dus toch nog van, ik ben hartstikke chagrijnig en we moeten ophoren met het contract. We moeten ophoren met Kees van Wonderen. Dat ga ik net zijn. Las me nou, we hebben niet de moeder die ik nooit zijn. Godverdikke, wat is dit moeilijk, hè? Ik kan het Dan einde is van het echt wel eens een blad aan de boom. Hoe de wind waait zijn jas. Nee, ik wie vol... voor het eerst dat ik echt meer twijfels heb voor Kees van Oh, Wonderen. dat heeft wel twijfels. Nou ja, zo die twijfels winnen natuurlijk naar die riegen van zo'n wedstrijd in je punt winnen natuurlijk ik wel. Alleen toen vond ik dat er nog genoeg argument winnen om te gaan waarom het doel minder kon. Vooral spelers die er net winnen. Nou is de hele selectie fit. Nou verlies je van Volendam, dan denk je nog van, nou ja, oké, Feyenoord hier ik moeilijk het chin en Hele goede chin stond het Volendam. Nee, net. Nee, maar nou ja, het zou een incidentje kunnen zijn, maar begin je natuurlijk altijd twijfelen. Maar ik heb me kapot ergeren toen was die jongen in het Gelderdoom. Ik vond het echt een ergernis hoe je er in voetballen. Ze begonnen eerst goed, eerst 10 minuten, maar daarna het wie laconiek, het wie laks, het wie gelaten. Vitesse uit is geen walk in the park, hè? Dat zou Kees zeggen. Nou ja, en ik erger me de wedstrijd, ga ik me nog meer erger eigenlijk. Waarom? Nou, dan ga je die wedstrijd jongen en dan denk je al, jezus, zonde man, je verliezen. Maar in ieder geval van, op dat moment heel werden de noemer laatst van de Eredivisie Vitesse. Vitesse echt gewoon net een goede ploeg. Zie je het gewoon winnen kind. Zie je haast nu nog een 100 supporters in het uitvak. Maar een groot spandoek, lid dus erin. Maar dan mag je toch het gevoel krijgen als voetballer. Doe is dat het gevoel in elk geval wel. Ja, nou, toch zijn er 2000 jochen. Nou ja, dan show je dat Ajax eerst kekelen wordt. En dan denk je, nou let show die lot denk ik nog. Vitesse AFC. Dan denk je, dat is wel wat mogelijk, wist wel. Dit seizoen, als het alleen een beetje mais zit. Nou, dan kwam Pavel Boknefiets bij me van een interview. En het weer gelaten. Dat ging gebeuren. Nou, toen kwam Kees van Wonderen. En ik die weer van, ja, die zou dus, het is geen walk in the park, Vitesse. Nou ja, dat snap ik wel, dat het geen walk in the park is. Dat je dat eventjes, maar ik vind wel dat je het winnen moet. Ik vind dat Heerenveen op alle posities een betere voetballer had dan Vitesse. Nou, maar je echt meer Sjen dan dus dat. Dus Doe was chagrijnig. Ik was er een beetje chagrijnig van. Ik werd wel wat chagrijnig van de interviews Nijdertiet, van die gelaten houding. En Kees wie het eigenlijk gewoon net maar mee is. Die zei, ik heb wel een strijdbaar Heerenveen gezien. Waar een soort energie in zit. Nou, dat energie snap ik dan wel een beetje. Maar ik vond het gewoon net goed. Te volle kansen voor June. Te min zelf creëert. Maar wat wel apart weer, is dat ik ga het interview dienen. En de volgende dag kijk een appje van Kees van Wonderen.
En hij woedde er toch even op rondkomen. Ik zie hem even voorlezen. lees dat even Ik ga vragen, jij mocht het voorlezen. Hoi Roelof. Dat is toch normaal denk je moeite mooi, toch? Om ook gewoon gesprekken off the record, om die gewoon hier Wol. in de studio. Of wel? Ja, dat ook nooit. Nee, net? Nee. Nee? Vriend wie ik net. Doet Foppe je ziet. Nee? Nee? Oké. Wat dan? Toen heeft hij toch zijn van alle gesprekken over Nicolaisko, dan heeft hij praatjes bij ik zei off the record. Ik bedoelde net, het wie net off the record, dat bedoelt ik. Maar dat bedoelde ik verkeerd. Oké. Wie net off the record. Dit is ik net off the record, dit mocht ik gewoon vertellen, want ik had aan je vragen. Hoi Roelof, ik kom nog even terug op het interview van gisteren. Je had gelijk, het was inderdaad heel matig. Ik had een heel ander beeld tijdens de wedstrijd, voor wat het waard is. En fijne kerstdagen. PS, niet aan Arjen de Boer. Nou, ja, nee, dat laatste is natuurlijk een heel leuk grapje. Dat net. Maar dat is een grapje. Het is Christen Roelof, kist het dan wel een beetje makkelijk bij die Delgliedje letten? Of? Iets makkelijker dan dat. Ja? Ook je net heel chagrijnig de feestdagen niet? Nou, nee, ik net zagrijnig de feestdagen niet, maar wat betreft Jereveen wel. Ik vind het wel echt min. En ik vind dat... Ik vind dat Jereveen een ploeg gaat waar je top 6 eindig je matten en ik kinnen. En ik vind Kees maar dat nou, ik wil zien later dat er uit peuren kin. Okay. Nou, neem even een slokje. Neem even een slokje champagne. Dan geven we nog een keer. Want hoe is het met die Geert? Ja, maar mij is prima. Want in zinstelling tot collega De Vries liet ik mijn stemming absoluut net beïnvloed door een resultaat of een minder wedstrijd van Cambuur. Nee. Ik zou krijgen, ik ging goede criesdagen niet, maar dat doe wie zaggerijnig en dan weer zo. En dat is net volle verdedigd, toch? Ik heb een stream in de wedstrijd, jongen. Het wie van alles niks. Maar Cambuur verliest nou van Jong AZ. Ze verliezen van FC Den Bosch. Is dat hele goede gevoel nou in één keer verdwenen? Nou ja, ik weet het dat ik stit er misschien wel een beetje oorzien, omdat ik altijd zo'n heb van Cambuur is net een topploeg. Cambuur is een ploeg die het, verrassen kan, maar die kan ook teleurstellen. En dat is wat juster weer. De fut weer eruit, het weer gewoon net goed. Het spelen naar de goede kleur weer al een probleem. De backs, jongens, dat weer toch een drama. Want er moet naar je back komen, voor die Kaskili. Hè. Ik zou er aan de andere kant ook in bij nemen. Ja. Want dat is echt een probleem. Die Silla die weer helemaal nergens. Maar die gaat naar de Afrika Cup. Ja, maar goed, dus we hebben een enorm verdedigend probleem. Want Smant kreeg een rode kaart. Dom, jongen. Dom, man. Ja, echt net al, jongen. Die pakt hij bij de middenlijn bij het shirtje. Zo op zich, dus keertje of start eruit. Ja, daar. En hij toch wat serien, Geert. Het neemt toch wat serien bij. Ik ben wel een liefhebber van mooi voetbal. En in dat opzicht ben ik absoluut niet om die trekken. Nou, laten we dan toch een beetje fleuren. Van Cambuur zit natuurlijk wel gewoon nog in de beker. Ja. Ja, dat is toch fleur. Dat is het enige positieve van de laatste weken van het... de weg naar Europa ligt open voor Cambuur. Nou ja, dat is en dat dienen ze dus vol heel goed, maar de voetbal is zich volle beter. Maar dat dienen ze tactisch heel goed, want ze zakken gewoon in de tweede helft in. Dus ze Dordrecht, wie dat? Dordrecht, spelen op een kant. Dat is net zo raar, hè, dat je dat in Dordrecht doet, want die heeft een ploeg, echt een aardige ploeg. Ik heb zelfs een beetje het idee dat Cambuur beter voetballen in uitwedstrijden als in thuiswedstrijden. Nou, ze hebben wel meer punten in uitwedstrijden. Want Telmanij inderdaad, ADO Den Haag uitwinnen ze, VVV uitwinnen ze, de Graafschap uitwinnen ze. Dordrecht weer voor de beker. Dus wat dat om belangrijk wie Den Bosch even een smetje. Maar wees wel, waar dat echt van komt. Henk de Jong zei wel iets aardigs naar die wedstrijd. Hij zei in de tweede helft hebben we inzakken, ben we op een counterspeling in. Ja, dat kunnen we tussen net wel, maar dan koert wol. Dus zij willen thuis bijvoorbeeld net op een counterspelen, want dan krijgen ze dat publiek in. Wiels dat misschien best wel eens even heel handig bij ze kan. Ja, maar nog eventjes over de beker, want ze gaan dus terug naar de beker. Als je winnen van Hercules zit je bij de laatste 8. Ja. Nou ja, Roelof zei het niet, kreeg al. Ajax is dus fot. Maar van Feyenoord, PSV en Twente bloot er uiteindelijk maar 1 uur. Want die lot het Chinelkoor. Maar het is de winnaar van PSV Twente. Ja. Precies, je NEC, Go Ahead Eagles, bloot 1 uur. Wil je ook beide hebben. Precies. Nou ja, goed, dan is het... Nee, maar dan is het... Er zit weer een eredivisionist, die valt aan zijn weer. Almere Fortuna, bloot 1 van uur. Excelsior Grains, bloot weer 1 van uur. De wij naar Europa leidt even. Zo is je dat concluderen? Voor Cambuur dan wel. Dus. Nou goed. En daar zit in Zagrijn natuurlijk. Daar staat denk van... Dit weer de kans van Jereveen om een bekerfinale te hebben. En het moment om wat dichter bij de Frieske derby te komen. Ja, nou ja, en Frieske derby en Jereveen Grains zie ik nog in. Wist wel, die zie ik nog in. Ja. De kans op een mooie wedstrijd zit erin. En de kans op 4 komen in de beker zit erin. Nou, dat is nou wel nog van Cambuur. En dat is mooi. Nou, Roelof, jongen, laten we dan nou toch maar hebben over die absolute hichtepunt van 2023. Ja, dat vregen dus alle treinen in. Die hichtepunt. En toen zie ik de maal en dat denk ik. Eigenlijk dus alles jouwer.
Ja, door Marcel Wick nog. Ja, toch? Ja, naar Marcel Wick in. Met mij toch? Wij kunnen dat. Gelukkig. Nee. Toen dacht ik eerst wel een spotmoment. Zei nee, maar wat doe Heerenveen in? En toen had ik alle wedstrijden van Heerenveen een beetje tronnaam. En toen zie ik te denken, er is net zo vol, hè? Er is net in je wedstrijd waarvan je zegt, jeetje, dat springt eruit, de prestatie, een fantastische de ontwikkeling van Brouwde. Ja, dat is... Als voorzitter van de fanclub. Ja. Hier dit een moment west. Ja, het is allemaal kind. Ja, maar er is net één moment van Brouwer. Dus je mag wel eventjes iets aanletten. Nee, ik ben weer omgegaan naar februari. Dus zullen we een Skoflien, Hasten en Jelien. En ik zie nog een beetje met die beker. En Heerenveen ging net nog, kan weer wat terug. Ik zie het hopen op die derby. En toen kreeg ik weer een beetje dat derby gevoel. Jongens, wat is die derby toch mooi, hè? Oh, en die februari-wedstrijd, dat wie de eerste wedstrijd, dat ze Tsinoko spelen in een vol stadion in die oud, omdat corona er natuurlijk ik nog tussen ziet. Het liep het al heel lang lien, maar het is eigenlijk nog maar, wat is het, over man lien. Ja, ik vond dat zitten in dat stadion bij Cambuur Heerenveen, die Friese derby, die spanning die er om je heen vielen, de sensatie. Ja, dat is gewoon heerlijk. Dus dat moment, dat maken we gewoon even weer herbeleven. Weet je wat? Dan starten we nou dat fragment in. 30 januari 2016 wie eigenlijk de laatste echte Cambuur Heerenveen. Want toen wie het stadion hier trekt als nou stief uitverkocht. Maar er wordt Keulen heel in vorm van de bal als het terug Michael Breij. Die had nou 4 op de helft van Heerenveen bal bezit. Komt die bal in, de sectie bij en hij scoort de 1-0. Eerste bal te pak vast en naar de zijkant. Het is het scenario. En Cambuur op hoogte. En ze vliegen. Breij naar Johnson. Nee, Johnson en Breij. Oh! Wat een goal is Michael Breij. Dit hier de 2-0 wezen, man. De bal bloeding en dan is dit de goal. Ja, het is hier niet in. Het is hier niet in. En het is Oussama Sahraoui. Als je al has, mooie actie. Helft duurt naar links. Oh, dat scheelt niet. Sahraoui bleut die bal met zijn voorzet eruit op box. Kopbal, Olsen op een landen. En dan gaat hij erin. Nee. En dan gaat hij de wol in. En dan is het een doelpunt. En dan is het Jane Nunnally. Wat een gigantisch nuvere scrimmage. Robin Molen! Nee! Oh, wat scheelt het! Maar hier is Van der Water, die loopt hem rot. En Ulrich is daar is hij. Nee! Hij komt hem rocht in de handen van Xavier Maus. Roberts Ulrichs. Hoe kist hem missen? En daar is het laatste fluitje al van Skietjochter Makkeli. Ja, dan krijg je toch weer een beetje de kriebels, of net? Ik vind het een schitterend moment. En wij zitten een Peer Tracy Heger als hun. Kun je nog herinneren bij die wedstrijd? Ja. Ik moest het programma presenteren. Dan kom je uit dat hokje en dan ga je lekker zitten. Sander van der Heijden en Johnny Jansen. Precies, en weer hartstikke leuk. En wat zei ik Johnson bij die goal van Johnson? Het witte bediert. Juist. Ja, die hele sfeer voor de wedstrijd. En hoe dat Cambuur stadion oppompt waard met muziek. En... Ja, jongen. En die hele trits supporters die vanuit dat café naar het stadion kwamen. Het weer natuurlijk een briljant. En nog een hele grote mogelijkheid voor Ulrich nog om in die laatste minuut nog de liekmaker binnen te komen. Zeker. De Friese derby is een beetje zoals de Alversterdentocht. Laatst hing je die vergadering van de Alversterdentocht en dan begin je de hoe te tinken. Dan begint het gevoel, vooral bij Jim als oude meesken, wat te Libyen, hè? Hoe dat dank je de vorige keer. Het is, kijk nou maar die Friese derby, je sjuggen die beelden en je begint weer helemaal... Nou, laten we hopen dat de Friese derby... 26 juli, ja. 26 juli, dat is de enige wat manke want dat gevoel van die Alversterrentocht, zo'n jongen, toen werd ik dus... wie waar ik verslag van die af, dat gevoel ken ik zo weer waarom, Harry. Dat rek ik nooit kwijt. Nee. Dat weer een fantastische dagen. Ja. Waar stier je Frenscher. In Frenscher? Ja. Ik zie op een bonker bij de finish. Ja, lekker man. Ja, om 12 uur 's nachts. Ja. En uiteindelijk wie er al je cameraploegen natuurlijk, want je moet er vat 12 binnen wezen, want ja, oors krijg je geen kruiske. En de man die dat als allerlaatste over de streek kwam, en Henk Kroes en toen nog de toenmalige commissaris van de koningin, Loek Hermans, die wie erbij om de laatste stempel te zetten. Mag ik uw stempelkaart? En toen wie het de zwartrieder. Ja. Hier je stempelkaart. Ja. Goed, Andor, die hichtepunt. Ja, hij is natuurlijk een vriendin. Ja, nou, dat is natuurlijk, dat is persoonlijk. Oh ja, ik krijg even wat inside informatie, Joen. Relativeer het vooral. 4 seconden regel van Geert van Tuin. Zeker wie. MMS. Ik zal het onthouden. Als Van Molen in een sportmoment zie ik eerst om te denken, maar daar wie is het strang. We mochten alleen nog maar een voetbalmoment, alleen nog maar... Dit is een voetbalsportcast, ja. Voetbalsportcast, ja, mooi. Ja, voetbalsport, ja. Die naam, daar waar ik uiteindelijk gaat het eigenlijk nergens om. We hebben hiervoor zitten. Voetbal
Zo. Het gaat alleen nergens om. Uiteindelijk gaat het om hele orenzaken in het leven. Het voetbal is maar relatief. Ja, De belangrijkste bijzaak de belangrijkste van het bijzaak van het leven. Uiteindelijk gaat het om, Soenens leefde, we hadden correct doorgaan. En Soenens is misschien wel het meest wichtige. Vooral op deze eerste crisis. Daarom, dan gaat het hier om familie, vrienden, leefde. En dus de Soenens moet je vieren. En in dat licht wie mijn sportieve hichtepunt, voetbalhichtepunt, dat wij in juni van dit jaar de eerste keer hier dat Henk de Jong weer ons code na zijn operatie en dat we eigenlijk weer voor het eerst zoend, misschien wel oorlijk hier de oude Henk de Jong weer waarom zeggen. Dat wie mijn hichtepunt, dat een man dat we alle jaren een heel soort mee werken hebben en nog steeds natuurlijk, die had hoe griezelig Jip Dal zitten, we weten het al, we kennen verhalen. En dat hij dan weer naar zo'n riskante operatie om tafel veromkeert. Uiteindelijk wisten we nog net dat hij weer trainen willen zoeken. Dat wie mijn hichtepunt van 2023. Ik zou zeggen, pak een wallykoeken, daar ben je gek op. En dan zitten we even naar dit fragmentje. Hier lang wie het stil rondom Henk de Jong. Maar nou trobreekt hij die stilte. Zo, ik kon niks meer. Hè? Ik slepte in het laatst 20 van de 24 uur moest ik sliepen. Ik ben gewoon weer normaal nou. En ik kan hier gewoon zitten. Henk, maar die dankzij ik vond het fantastisch dat de virus. Ja. En ik vond domme vragen in je. En ik vond het ook mooi dat het weer goed gaat, Maidi. Ja, Ander, had je wel eens toch dat misschien de trainerscarrière van Henk de Jong voorbij wie? Ja, tuurlijk. Ik denk dat we dat al wel tocht hebben. Nou, Geert, daar had op 1 januari van Vlienie hier bij hem West. Ja. Libbe hij nog naar die operatie taart. Ze zeggen natuurlijk heel min uit. En die operatie wie zo gigantisch risicovol. Die wie op in maart, hè, van dit jaar. Ja, dat hier ik zeg maar oors in ken. Lid we blied wezen dat het al net bad is. Dus ja, dat hij toen voor die operatie nog waarom komen zoals trainer. Ja, dat wie totaal net de gedachte, dat wie totaal net in beeld. Nou ja, uiteindelijk, ik zei correct, in juni wisten we nog net dat hij trainer van Cambuur wilde zoeken. Uiteindelijk hebben we dat onhoren toen ook wel voor zijn. Wel even voorspeld, vond ik. Gingen we Etienne Rijnen en hebben waakt voor het scenario wat uiteindelijk uitkwam. Met 2 kapiteins op het skip. Maar Etienne Rijnen wist toen nog van niks? Nee, die wist ik van niks. Nee. Nou, misschien is die toch van nee jongens, we moeten net de hut van stapel rennen. We hebben Ulte. Nee, misschien is daarom ook beter dat hij naar Feyenoord in is, want dat hij je doel al voorspellen kennen natuurlijk. Maar ja, uiteindelijk had je waarom komen, gaat het net om voetbal, gaat het om Soens en het feit dat Henk toen voor het eerst weer zijn verhaal dat wie voor u natuurlijk ook hartstikke mooi in de sportcast, maar dat vond ik een heel mooi moment van 2023. Zeker, een heel mooi moment. En op 10 oktober, dan neemt hij het oer van George Ulte. Wat is eigenlijk die verklaring dat het... Jim komt beide bij Cambuur. Wat is Jim verklaring dat het bij Ulte net slag is? Ja, dat had wel wat te krijgen met de manier waarop hij het oppakt, denk ik. Het is een geweldige man, laten we dat vooraf stellen. Een geweldige man. Ja, absoluut. En er is ook net een speler die hem net een aardige man vindt. Maar je moet als trainer zorgen dat je ploeg het begrijpt, beter wordt en van je gaat. En dat zijn elementen die hij net bij die ploeg binnenkrijgt. Dat zit hij misschien bij een andere ploeg wel kennen, dat zou mogelijk wezen. Maar hij hier de klik net. En dan dus het wie dus meer als alleen nog maar minder resultaten. Zeker. Ja, en uiteindelijk leven we eerlijk wezen, die resultaten die wien onder Ulte net eerst volle minder als nou onder Henk de Jong. Ik vind echt dat Cambuur Ulte wel heel betierd ontslaan had. Ja. 3 nederlagen, een heel soort zindoelpunten, duidelijk. Maar als je dan het vergelijkt met Heerenveen en Van Wonderen, ja, dan vind ik dat Heerenveen volle rationele handelen had, door Van Wonderen langer in het zadel had. Maar eventjes, jongens, Ulte, nog een wedstrijd, stier door op het 11e plak, nog een punten achter op Roda. Nou zit Cambuur zonde. Maar ze 14 punten achter op Willem II. Ja, maar Henk de Jong had 1,64 punten hellen. George Ulte 1,44. Dat scheelt net al te volle. En als ik dan zorg naar de expected points, dan had George Ulte 1,93 en Henk de Jong 1,61. Ja, maar dat zei het niks, toch? Expected points. Maar die hei je net. Die hei je net, hè? Dat is misschien leuk. Het zei wat natuurlijk. Het zei net niks. Het gaat vooral om het sentiment in de club.
En dat sentiment waar bepaald door het feit dat Henk de Jong zijn contract gewoon terugdoen. En dat hij dus gewoon in het tjenst weer. En als Ulte dan net helemaal lekker in de pul valt bij spelers, maar ook net bij supporters, dan krijg je een sentiment wat net te keren is. Dat is natuurlijk heel vervelend voor Ulte. Dat is heel vervelend voor Ulte. Henk de Jong daar omroen in de coulissen. Ja, en Henk de Jong zei, misschien, ik denk wel terecht, ja jongens, maar ik ben fit. En die had ik bij de directie van Cambuur, jongen, laat mij maar in. Dan houdt het op. Dan ben je mijn salaris kwijt en is het klaar. Nou ja, dat won ik net. Dus Cambuur wist eigenlijk wel dat met dit sentiment de positie van Ulte onhoudbaar weer. En daar had hij net zijn onverrot te kennen, had hij zijn uiterste best verdiend. En laten we eerlijk wezen, dat sentiment is wel wat draait. Er is weer het straalt wel weer meer uit. Maar laten we ook wel benadrukken dat het verdieren in het seizoen nog altijd lang net goed is. Nou, wat kan heel broos. Ik ben vreed dus naar Den Bosch West. Het wie echt om te huilen, jongen. Ja. Maar dat voelde ik al jaar. Die is ik net moeilijk hoor. Is het ook net zo, jongens? Natuurlijk, het wie heel min in Den Bosch. Ja. En je verliest die wedstrijd met 3-1. Hier die uitslag nou Oors-West. Dan wie het sentiment heel positief is. Ja, dat verbloemt. Nee, maar dat is de opportunisme van de voetballerij. Ja, dat is het. Het resultaat verbloemt een protte. Maar dan zit je nog in de beker en je staat nou gewoon weer. Nou ja, het God. Nou ja, maar Willem II is natuurlijk enorm. Maar de promoveren II. Ja, maar dan mag net dan Sjen. Nee, dat mag ik net niet zeggen. Die cijfers die er voorlezen, die jou toch wel onder dat het verschil tussen beide trainers net zo heel groot is. Nee, maar dat is net wat Cambuur is. Cambuur is een ploeg die speelt en ik roep het al het hele seizoen tussen plak 8 en 5. Daar omtrent. Nee, maar als ze achtste eindigen, gaan ze echt faalt. Ze moeten echt heen eindigen. Hebben we echt faalt? Ja, vind ik echt. Ze moeten echt in de top 5e maand eindigen. Dat maakt gewoon in de top 4 eindigen. Ik zou er net van in de waarheid zitten. Roelof die is natuurlijk wel goed in het drukken van stevige stempels. Ik vind faalt, vind ik goed wordt. Als Cambuur 8e eindigt, het Cambuur net een goed seizoen houden. Nee. Oké, faalt iets nuanceerder. Nee, je kunt wel oorstellen als ze de play-offs net hellen. Dan heb je gewoon een zeer teleurstellend seizoen draaien. Als de worst helft de play-offs. Precies. Dan is er niks aan de hoorn. Dus en in de play-offs is alles mogelijk. En dat is waar het om gaat. Die play-offs maar je helly en dan is er inderdaad van alles weer mogelijk. Dan ontstaat er weer een maar maak er dan nog wat bij. Want ik zei niet correct, Issa Colon, die is transfervrij. Die heeft natuurlijk de boezem vol met yield. Ja, die heeft de zaken vol hoor. Ja toch? En die is nou weer op ziek naar een club. Het een China voetballer, die wil nou misschien wil die wel weer waarom. Ja, ik zei nee op die stelling en dat had hem uit de kijn. Ik denk dat Cambuur de play-offs helpt. Ek zonder Issa Colon. Cambuur heeft een heel soort talentvolle jeugdspelers. Wiebe Kooistra aan de boetenkant, Ivan Henstra, Joram van der Veen, uit Snits, jeugdinternational van Oranje onder Jochentje. Hel je een naar je linksboeten, dan komen dat soort jongens net meer om een voetballen. Ja, daar ontwikkel je ze kwaliteit. Ja, het is mooi ontwikkelen. Nee, dat klopt. Maar kwaliteit. Cambuur nou Issa Colon helpt het de play-offs. En dat Cambuur Issa Colon net helpt het ook de play-offs. Nee, maar dus net alleen de play-offs hellen. Je wil echt nog succesvol zijn in de play-offs. Ja, maar we zijn het correct al. In de play-offs kan alles gebeuren. En dat ken ik maar Wiebe Kooistra. Maar ik vind, als je die jongens een podium jouwen, als je die jongens ontwikkelen je litten, dan haal je daar op termijn ook profiet van. Want die jongens worden beter. Die kunnen volgend seizoen misschien wel in de basis starten. Worden meer yieldwurg als ze het goed doen. Dus daar haal je als club profiet van. En ik vind Cambuur helpt de play-offs toch wel. En inderdaad, er zijn Thomas Pol, inderdaad, ja, die is net goed genoeg. Dat wordt een probleem in die eerste week van het hier, want dan is Sekou Silla naar de Afrika Cup. Dan is Pol, denk ik, de eerste linksback. Dat is een probleem. Een rechtsback is ook een probleem met Kaskili. Is een probleem. Kaskili vond ik de revelage van de eerste seizoenshelft van Cambuur. Speelt dit seizoen net weer. Ja, dat wordt ik een probleem. Ja. Maar er is geen yield, dus ze kennen alleen nog. Maar dit er nog wat voor aan, jongens? Misschien een Ulrikes of een Milan Smit. Milan Smit is zo, Kaars is hij topscorer van de KVD. Hij heeft er 14 inlezen. Ja. Milan Smit. Dus dat valt natuurlijk op. Dus ik denk dat de mogelijkheid net uitsluiten willen, omdat hij die voort gaat. Maar Geert, wij weten, zo'n oranje toontje, dat er nog geen belangstelling is, hè? Nee. Wat? Geen belang. Ja, dat weer fantastisch. We zitten met Henk de Jong te praten, persmoment, en dan zit hij bij elkaar in. Dat doen we dan in die zakenclub met die jongens eten. Dan komt Milan Smit, maar zijn bosje eten los. Hey, Milan, is er belangstelling voor jou? Zit Henk? Nou, niet dat ik weet. Nee, geen belangstelling. Zeg je dat? Oké. Nou ja, nee, maar jongens, het probleem is wel verdedigend. Hij is een enorme probleem. Want die backspin dus net goed genoeg. Silla wie ik net goed genoeg. Maar die hadden dus ik net. Smalt gaat eruit. Ja, maar Silla is wel goed. Alleen dat die Wiertje in FC Den Bosch net goed. Die is in principe wel goed. Maar hij is er een paar weken net. Minstens 3 wedstrijden is hij er net. Maar de Afrika Cup. Maar de Afrika Cup. Dan is er naar de cijfers.
zelfs Top Os en Telstar haar vaker de 0 houden dit seizoen in de competitie. Het is verdediging gewoon net schandalig. En dan is Mand het rode kaart krijgen, dus die de eerste wedstrijd ook net. Maar Tol, die moet naar het centrum. Ja, wie zegt daar rechtsback? John Lee van der Meer. Dan wordt het John Lee van der Meer. Of een Nijen, maar... Ja. Oh, dat wordt een probleem. Ik had trouwens, Arjen, maar die wil ik nog even beter horen. Ik had nog een Nijtje hoe Cambuur. Een Nijtje? Ja, maar ik scroll even op, ja. Dit is een teaser. Dit zoest wel een teaser niet. Dit is wel een teaser. Wij doen dat Joert nog wel? Wij doen dat Joert wel. Oh, okay. Ik denk liever dat onder eind van uitsturing dan sturen we meestal gewoon nog dat is fijn. Iedere tweede crisis daarin. Maar goed, even nog goed dieptepunten. Er staat nog een dieptepunt mij makken? Sportief dieptepunt? Nou ja, ik vond die 4-12 van Cambuur bij Dordrecht, dat vond ik wel een drama, moet ik eerlijk zeggen. Toen mij nog bij George Ulte. Met George Ulte. En vooral om dat wat er omheen gebeurde. Dat is die commissarissen, Rie van commissarissen, met sokken gezichten in die zakenclub omrin. Dat het hele sentiment dat George Ulte de legendarische woorden spreekt van we moeten bij elkaar blijven. Toen zei ik tegen hem, ja, wie dat zegt, die is weg. Ja, maar zei het was een komma. Ik heb er nog meer over te vertellen. Het is zo'n verhaal. Dat vind je eigenlijk het probleem van George Ulte. Ja. Jongens, even wat doors. Ja, even wat doors. Ja, tuurlijk. Peer quizvraagjes hoe het oude seizoen. Leuk. Ja, leuk toch? Quizje altijd goed. Altijd toch. Even speciaal, jongens. Hier mag je gewoon drukken. Hè. Slaan op een tafel, dat is drukken. Welke spelers van Heerenveen ben dit seizoen ontnota het vaakst wisselen? Waar ben het vaakst naar de kant helpen? Kees van Wonderen. Dit seizoen al, hè? Het ben de twa. Allebei de alverkeer. Tjeen Nunnely is goed. Pelle van Amersfoort. Nee, dat is Sammerkind. Ja, want ik wil Nicolescu komt er elke keer. Ja, nee. Het is Luc Brouwers. Luc Brouwers, ik nog heel vaak wisselen. Dan waar in de KKD, Geert, had de meeste strafskoppen benut. Ja, dat is Jan Milan Smit. Ja, natuurlijk. Milan Smit. Sais van de Sais. Hij heeft wel al jaar, hè? Ja, Sais van de Sais. Er is hier met Fjouwer van de Fjouwer. Enig idee? Nee? Die favoriet? Oh, Costons. Nee. Oh. Dat is een heel soort favorieten natuurlijk. Oltziek. Nee, ook Oltziek, Costons. En natuurlijk Janusek van Breda. Fjouwer van de Fjouwer. Waar is de rapste speler van de Eredivisie? Hier een snelheid van 34 en een hele kilometer. Eredivisie. Mats Keulert? Nee, het is een oordspeler van SC Heerenveen. Het is een boetespeler. Kom je wel bekend voor? Ja, dat verhaal heb ik. Het is een man met een hele lastige afnaam. Suhab Drioec. Waar zit er in de KKD boppen on in het gele kaartenklassement? Waar het de meeste gele kaarten van de hele KKD? Even een hint, even een club. Nou ja, in de top 10 ben Jogge verdedigers, maar de man op Ian is een oorvaller. Nou jongens, echt niet? Dit zijn echt helemaal Remco Balk. Oh ja, tuurlijk. Remco Balk had de meeste gele kaarten. Club, toch? Nee, welke speler? Zeg ik welke club? Nou ja, weet ik niet. Welke speler van Heerenveen spelen mij Noppert alle competitiewedstrijden? Miste geen enkele minuut. Dus 16 wedstrijden, 90 minuten. Keulert is goed. En welke speler had de meeste vastzetten in de Eredivisie? Kon dus net maar rekenen. Joeg maar liefst 21 keer een vastzet. Haaien. Keulert. Ja, ik weet net hoeveel assists hier. Geert, begin naar die. Wat is die hechtepunt? Ja, ik pies weer geweldig boet in de pot, ben ik al bang. Oh jee. Ja, want ik ken daar net omheen. Het is een voetbalsportcast. Ja, het is een voetbalsportcast, maar de senioriteit in deze podcast wordt toch mij verzend worden. Dat betekent dat je wat bijzondere jochten hebben. Oh. En wel hierom, ik heb voor het moment kiezen 23 juli van dit jaar. Oh, ik weet al waar het bijna tageert. Oh ja? Ja. Nou, steeds maar. Tekentriemstraat. Jongens, we nemen even een slokje champagne. Tekentriemstraat. Is dat linksboek van Boedepost? Tjog op tegen. En wel hierom, nou, maak je die verhalen. 8 september 1990, die ik er als beginnend verslagjouwer voor de lokale omroep de Eenhoorn in Achelen bij, dat Piet Jetsen-Faber het record pakte van Hotsenskul. En dat was een bijzonder moment, want die grutte lange Hotsenskul, dat fenomeen in het keersen, die wie fjouwer weekend maar een bosje blom achter Piet Jetsen horen, want die woerde Jan dat hij hem voorbij ging. Maar dat lukte Piet Jetsen maar net. En ik zeg een herhaling van zetten. Teken die moest dat klassement pakken. Dat begint op je te drukken. Minutkeer, dat zou het wezen. Wij pakken uit met livestream in de hele Rimram de Roods in van Zwitten. Dan komt Dokkum.
kloten waar, verschrikkelijk, trommelkolotje, Mimpertour, eerste omloop erop. Mijn hemel, de druk komt te lezen op de Rengersdij. Nou, dan moet het ter gebeuren. En dan komen ze toch weer Cindy van Swieten en dan pakt Teke Triemstra het klassement. En ik weet niet wat het is, maar ik rek er zelfs even een moment mijn journalistieke distantie kwijt, want ik vond het een euforisch moment. Hoe was het emotioneel? Kist lul, ja, ik ben er een beetje emotioneel van. Ik zeg dat hele circus van 33 jaar voorbij, Volien, we hebben al mee voorbij trekken. En ja, ik denk, maar dit is toch het moment. Nou, eerst even naar het moment van Geert van Thun. In Winnerskeer slag het net, Juster in Dokkum slag het net, 3 keer, zoals kippers er ook te kennen. Geert eruit en hij heeft hem, Teke Triemstra heeft hem te pakken. Hij heeft het klassement te pakken en sjocht naar die vreugde. Dit is een uitermate emotioneel gebeuren. Teke Triemstra dit op deze 23 juli 2023 het puntenklassement pakt, oerneemt van Piet Jetse Faber. Ja, dat is... maar is hij dan nou, want hij zit dus nou boppen in dat puntenklassement, is hij nou dan eigenlijk de allerbeste keertje? Nee, dat is hij zeker. beter als Hotse Skuul? Nee, dat beter als Zaken Saakstra? Beter als Piet Jetse Faber? Chris Wassenaar? Johannes Brandsma. Niet de veert. Ja, nee, hij is de meest succesvolle keertser. En waar het nou precies de beste is, hij de Zielstra keertjes, John? Ik kijk net. Nee. Maar dat kind toch wel fantastisch Westerhaven, wat die man kent. Maar hoe lang is dat, Lien? Ja, dat wie in de jaren 20. Oké. Dus het is een keer schande dat we die nooit keertjes hebben. Nee, Tere wie een fenomeen is heel betief verstom. Maar die pakt nog een keer de PC, hè? Waar is die favoriet? Ja, als alleskunner is dat toch Johannes Brandsma. Johannes Brandsma. Maar dan komt echt een Germ Ockinga. Is dat vond ik het dieptepunt van die Geert? Want die is Nou ja, dat is natuurlijk een dieptepunt. Brandsma is op 31 maart van dit jaar verstoren. En nou ja, ik stier tamelijk dicht bij hem. Vanwege we die een PC-café machine waren. En hij weer daar heel nauw bij belutsen. En hij had je me zo van, hij belde me op en echt Johannes Brandsma. Ik heb kanker. En ik zo de meter van een streek. Ik zei, dat meest niet, jongen. En ik net een beetje. En toen kwamen alle complicaties. Ja, jongen. Nou, toen zei hij zelf al, dit kan net lang meer door. Maar toen zei hij, ik wil nog een vergadering van PC-café, mooi maatje. Nou, ik zei, dan schreeuwen we die uit. Dus we hadden de betietste PC-vergadering ooit gewoon, café-vergadering ooit gewoon, want dat weer begin maart. En 3 weken later weer die idee. En wat nog meer beklijft is de manier waarop hij deergaan is. Want hij weer alleenig. En hij wennen in een neerzig huske. Ik ken het echt net oorzezen in Achlem. En het zeggen net uit. En het wie een neerzig buurtje. En hij wordt steeds minder. En daar is hij helemaal alleenig. Is hij daar deergaan. Rink Bosma had nog bij een west op de jongen daarvoor. Ze hebben nog even bezocht te roken. Ik weet eigenlijk net dat dat slagen is. Toen is Rink voortgegaan en Johannes is letter. En dat is symbolisch natuurlijk mateloos geweldig. De Orema's voen. Toch Piet Jetse Faber is Zaken Saakstra. Zijn gruste maten werd hij de mooiste successen. Die hebben hem voen. Ja. En die hem voen. Die stien in Jochenoor. Nou, dat ken ik niet slechter west houden voor het door. Ja, en hij die net iepen. Dus familiebellen, dooriepen en de lady. En ik weet van Zaken Saakstra dat net een prettige ogenblik was had. Nee. Maar en wat ik net kwijt zie, en dat is, ik kan er emotioneel van worden, wat ik net kwijt zie, is dat die grutte man, letterlijk en figuurlijk, daar helemaal alleenig, superatleet, helemaal alleenig, uitmergelt terug de kanker, ergens in dat neerzige rothuske en Achlem verstoorn is, en dat hij daar van de bank glieden is en daar leidt hij. Ja, erger, slimmer kunnen die net wezen. Hij woe zelf niks, hè. Want zijn broers hebben ongeveer combejuus bezwaren van die. Geen naar een hospice, hij woe niks. Maar dit is wat hij woe. Maar ik vind het verschrikkelijk. Ja, nee, helder. Ja. De Gongo Keertsen, maar mooi verteld. Ja. Complimenten. Ja, en mooi eerbetoon aan Johannes Brandsma. Ja, compliment voor Arjen, want die stiert toch net bekend omdat hij meestal uitpraten lid. En die had Geert... Nee, maar dat zou dat kostte wel moeite. Ja. Eerlijk is eerlijk. Nee, maar het is toch een crisisgevoel. Ja. Ik voel dat heel goed, Arjen. Maar dan ben ik nota om mijn hechtepunt. Nou, daar ben je om de nijd, hè? Dat is vast een voetbalmoment. Het is een voetbalmoment. Ik denk dat het iets van Henk de Jong te krijgen had. Voorzitter van de die fanclub. stien natuurlijk wel op Ian. Oh. Maar mijn sportieve hechtepunt gaat over amateurvoetbal.
En dit heeft mij de hele simmer teruggeholpen. Dan gaat het natuurlijk hoe de strafskoppensoap tussen Hudde-Griep en Jereveense Boys. Even schetsen misschien voor de meesten die het net weten. Nee. Hudde-Griep, dramatisch seizoen, streekrig degraderen. Maar toch een mirakel winnen ze de laatste 3 competitiewedstrijden. Komen in de play-offs, winnen echt nog de eerste 2 en komen uiteindelijk in de finale van de play-offs. Dan Jereveense Boys. Op het veld van ONT. Op het veld van ONT. Dan Jereveense Boys. Jereveense Boys komt uit in de 3e klasse. Winnen haast alles. Hebben 66 punten. Ja. In elke competitie dan ben je kampioen. Ja. Uit zijn in de klasse 3. Want Bolzwart heeft 1 punt meer. Het 60. Dus ik zei ben veroordeeld naar play-offs. De beide ploegen komen elkaar chin op neutraal terrein bij ONT. In een zinderende finale. Echt een thriller. Maar de keeper van Hudde-Griep die de fout ingeeft. 2-0 achter. 2-0 voor Jereveense Boys. Maar een onvierder van Hudde-Griep die het heel goed voetballen. Het wordt 2-2. Ze krijgen een rode kaart, Jereveense Boys. Dit is belangrijk. Jereveense Boys krijgen een rode kaart. Uiteindelijk verlenging, strafskoppen. De eerste 4 gaan rollen erin. 4-4, Hudde-Griep mist. Jereveense Boys mist ook. Uiteindelijk strafskop nummer 20. Ja. Maar dat is de 10e speler van Hudde-Griep. Dat is belangrijk. Die scoort. Maar de 10e speler van Jereveense Boys... Maar die rode kaart, dat is de keeper. En dat is dus de slechtste voetballer, want Oost je net op goal. En wat denk je? Die keeper van Jereveense Boys mist. Hudde-Griep, 3 dagen lang dronken van gelok. Maar bij Jereveense Boys hebben ze iets van, dit klopt net. En dat is ook zo. Want feitelijk hier de skietstochter Sezematten aan het begin van die strafskoppenserie. Ingen van Hudde-Griep mooi net mooi van. Want je moet beginnen aan een strafskoppenserie met een liekevolle spelers. Dus hij hier gewoon Sezematten in 1 van spelen van Hudde-Griep. Doe net mooi van. Fout van de skietstochter. Het wordt een kwart pleit. Kwart zijn die penalties die moeten oernomen worden. Moet je vaststellen hoe dat is. Dan belt de KNVB, maar de vastzitter van Hudde-Griep... die praat nog altijd met dubbele tong van... met Toon Postuma. Rotzaken in Utrecht. Rotzaken in Utrecht. Wij erheen. Ja. En uiteindelijk op neutraal terrein... op een rot te vallen. Ja. Maar er die penalties nog een keer naam worden. En dan is het eigenlijk... want het is een onrin van 4 week. Een maand lang het het dus in de bestrijding houden. En dan is het uiteindelijk in 3 minuten... is het ter kleren op een rot te vallen. Eigenlijk de grootste anticlimax. Ja, eigenlijk wel. Maar we stieren daar. Mijn camera, mijn audio media, SBS wieder, camera's, radio, alles live. Nou, laten we zien. Hudde-Griep verliest dus van Jereveense Boys. Je staat hier sowieso al voor lul natuurlijk, hier op de plaatselijke dinsdagavond in Rottervallen. Dus je vraagt je sowieso al af wat je hier doet. Dit gun je die jongens ook niet, want die jongens hebben natuurlijk ook hun best gedaan. En voor hun is het nu extra zuur dat ze hem nu helemaal degraderen. Dus ik vind die jongens, al diep respect naar die jongens toe. En ik hoop dat ze volgens zo snel weer promoveren, dat hoop ik echt. Maar het is natuurlijk wel lekker dat je hem zelf pakt. Ja. Alleen het is niet op de manier zoals je hem had willen pakken. Ja, en dat wie dus de laatste klanken nog van de winnende goal van wat van ik hier in dit overzichtje mis, is de werkelijk briljante rol die sidekick Gerald Sibon vervult. Ja, Gerald Sibon, wie analist. Ja. Hij hier ook kaarten voor het concert van Coldplay. Hij kon naar Coldplay. Ja. Maar ik bel hem op. Hij zei, ik hoef net naar Coldplay. Dan ben ik op Rotterdam. Hij kiezen, dit is de penaltyreeks, Boppen, Coldplay. Maar ik zal je vertellen, die penalty-serie wie zo gauw kleer... Het voorprogramma van Coldplay, wie nog wandelde, hij hield nog wel opreden. Ik heb bij het concert West, Gerald Sibon had een verkeerde kamer. Ja, wie prachtig. Mooi concert van Coldplay. Ja, wie geweldig. Ja. Goed zo, nou we toch bij die binnen, Andor. Ja. Wat is eigenlijk die dieptepunt van 2023? Ja, ik zie het te denken. Een aantal dingen. Dat Cambuur stadion dat maar net van de groen komt. Er is nog weer extra yield van nodig. We hebben het correct over, uiteindelijk gaat het om meesken, gaat het om personen. Dan is het ontslag van George Ulte is een dieptepunt natuurlijk. Want of Etienne Reijnen misschien. Wat Geert ik zei, het is een hele aardige man. Maar dan heeft dat hele verhaal over Jereveense Boys, Hudde-Griep. En ik denk, dit is eigenlijk ook wel een dieptepunt. We hebben het over tweede klasse amateurvoetbal. En dan heb je een maandenlang rechtszaken. Waar in hemelsnaam gaat dit over? Kom op zich. Dat is die dieptepunt. Mijn hechtepunt is die dieptepunt. Nou ja, hier is het er zo. Ik denk, dat slaat toch helemaal nergens op. Altijd in het betellen voetbal, dat gaat om miljoenen. Dit snap ik, maar jongens, waar gaat dit door? Nee, amateurvoetbal. Een hechtepunt, man. Ik wie er ik bij. Ik mocht de interviews doen en ik weet nog dat het wie West en had ik Hudde-Griep hier Flan en die moest ik hier van de jongens interviewen, maar niemand woer.
Dan wie er op een gegeven moment de jongste van die hele groep. Die zei, nou, dan doe ik het wel. En ik nog de jongen die de penalty... Ja, dat wie deze jongen Steringa. Ja. Dus die kwam naar de trainer, nou, dan gun ik wel maar. En die interviewde ik. En ik weet nog dat... Daar hebben we nog een foto in de groepsapp waar de serie zit. Die is nog altijd vanaf dat moment een groepsfoto. Dat ook die jongen, die is zo kapot. En die maakte het ik zo grut. Die zei, ja, heel de griep die achter u. En dit hebben we nou net van u op dwanken in. Dat wie helemaal saai emotioneel. Dus ik wil denken, ik wil een paar treetjes minder. Maar je ziet de zaal heel in. Dus die jongen weer kleren. En ik dacht dat ik al van de camera voor weer. Dus ik doe even zo'n tikje in zijn gezicht. Zei van, ja, sterk die jongen. Vond ik echt heel sneu. Nou ja, er komt vervolgens al uw vriend ging daar heel los op. Van, nou jongen, dat die klap in zijn gezicht. Dat hier ik wel een beetje wat dreunen. Dat weet ik. Hier is een Tuutjankind. Het Frits Barend ooit die bij Ruud Gullit. Wist dat nog wel? Bij het WK 94. Ja, het is ik zo'n KVB wel. Ik bedoel, Don net zo moeilijk lid. Beide teams promoveren. Los dat op een andere manier op. Sa volk het toch. Even flexibel oplossen, maar dan hier iedereen tevreden werd. Ja, nou ja, goed. Hier vinden ze even flexibel oplossen. Ja, mooi. Ja, nee, maar uiteindelijk kent deze zaak alleen maar verliezen. Dan is het een dieptepunt. Ik vond het hoogtepunt toch wel Sibon inderdaad, want dat kwam er nog net even aan. Dat ze, nou, Sibon, wel goeie deze penalty. Die zit erin. En wat is het kenmerk van een goede penalty? Die zit erin. Ja, die zit erin. Dat is het kenmerk van een goede penalty. Ja, geweldige tv. Ja, jongens, een dieptepunt voor mij. Ik heb direct lang hoe naitocht. Maar je weet echt wel, wij maken natuurlijk wel eens artikelen van de website. Online. En dan kun je dus echt zien hoe vaak dat artikel lezen wordt. Oh, ja. En nou wie het in november, en nou wie er een artikel, ik wie heel benijd, het meest lezen artikel in november bij Omroep Friesland, dat ging over een kronkelrivierke bij de Ausludiek. En die stier mijn stip op in en ik net samen, nee, nummer 2 en 3, dit kronkelrivierke wat meer dan 2 keer zo volle onklikt als de nummers 2 en 3. Nou ja, goed, dan komt er toch altijd iets competitiefs in mij los. Dat kan ik net helpen. Dus ik dacht, ik maak je nou een artikel. Net als mij ging het over Heerenveen moest je in PSV. En ik hier Gerald Chibon interviewd. En Rick Elfrink van het Brabants Dagblad, Roy Berends. En ik denk, ik wil nou dat kronkelrivierke wil ik voorbij. En ik hier een troef, want ik hier natuurlijk daar weer op wedden. En ik hier een troef, want ik hier vreeg gewoon Aad de Mos, die ik interviewd. Aad, was jou dat dan retweeten op X, op Twitter? En dat ik vreeg aan Rick Elfrink. En Rick Elfrink had 110.000 volgers. En die zet het even in de retweet. En Aad de Mos gooit het ook even in de retweet. Dus ik de oren duis naar de man van de Sievers die daar ook zit. En ik wie natuurlijk vol zelfvertrouwen. Ik dacht, die fles wien is van mij. Nou, hij zei... Zie ik maar beginnen met Minnenijs. Ik kwam net in de buurt van het Kronkelrivierke. Dus ik ben nou toch naar die natuurman, van de auteur van het Kronkelrivierke, ben ik naar Tagien en ik zei van, ja, hoe kan het toch dat artikel zo goed scoort? Nou, dat weet hij eigenlijk echt net. Maar hij zei, ik heb wel vaker een artikel geschreven wat heel goed scoort. Weet wat zijn allerbeste artikel is? Wat van het hele jaar, wat het 4 het beste scoort heeft? Echt 1000 keer onklikt. Nee. Geen idee? Nee. 1000. Hoe verwieder ik de Japanse 1000-knoop? Dat is het best lezen per jocht van Omroep Friesland. Ja, nou ja, goed. Wat doen we dan voor werkje, hè? Nou, dat is dus eigenlijk een beetje mijn Ik ben net relevant, dat is eigenlijk ook een conclusie. Dat is mijn jiptepunt. Dat is mijn jiptepunt. Nou ja, goed. Ga je hem nog wat tattijekken, jongens? Of kunnen we nog even inschenken? Ja, nog even wat een slokje erbij. Ja, ik ga hem al op. Maar ja, natuurlijk, kom maar. Ja, hij is, nou drinkt net, Andor? Nou, ik drink wel, maar ik daar nog wat voor werk doen. Dus ik moet een beetje net met dubbele tong praten. Nee, maar dat is heel verstandig. Zoals de vastzitter van Huddegriep. Ja, precies. Toon Postuma. Overigens, maar ik Toon Postuma, want wij kennen natuurlijk al die als bijzondere voetballer, maar we wel zelf zeker bekende spits van Huddegriep in de tijd dat ik daar al geregeld kwam. In de jaren 90. Ja, in de jaren 90. Maar Toon, die had hem werkelijk als een gentleman gedroegen naar Boetenta. Hij had de smoren, hij weer verschrikkelijk leuk in teleursteld. Hij die off the record wat zijn. Maar ik heb hem een compliment, jong, voor de manier. Ik zeg, is die koninklijk gedroegen. Daar in die best week naar West, in die bestuurskamer in de Rottevallen. Ja. Ja, en hij had iedereen daar keurig bejegend en keurig gerust in. Nou, we hebben Griep Heerenveen Boys. Ja. Sommige dingen, omdat je als het om de menselijke maat gaat. Gewoon die lippen moet tekenen. Als het om de menselijke maat gaat, Rolf de Vries, kun je er net lang genoeg over praten. Trouwens, Heerenveen Boys, doet het nou in die tweede klasse best wel aardig. Hè? Zeker. Een deal twaalf. Dat is heel misschien maar we voor de podcast altijd door Heerenveen Boys en Harkema's Boys. Griep van. Het is geen amateurvoetbalsportcast. Nee, het is in de boer begrepen. Nee, dus zo is het. We hebben het ook net door Harkema's Boys. Nee, daar hebben we het net door. Oh, okay. Wat we wel het dwan kennen is altijd onder het eind van het jaar. En welke dag is het duurt weer? Ja, het is eerste kriesdag. Eerste kriesdag. Oh ja, eerste kriesdag. Dan heb je altijd listjes, hè? Je hebt altijd listjes. En nou, laten we beginnen met Cambuur. Club Cambuur. Had je hem nou even te jaren een cijfer Jan Matte over het spul van Cambuur
van deze eerste seizoenshelden. Wat jouwen we dan? 6,5. Zou je een heel kist door dem maar leven? Ik zou nog kijken wat leger zitten gaan. Een 6,3. Zuinige voldwaan. We maken er een 6 plus plus, van. oké. En Jereveen, wat vinden wij? Nee, ik maar net. Nou, Jereveen. Doen we even te Jerre. Oké. Jervin, Het spul van Jereveen. een 6. Een 6. Ja, ik ken er eigenlijk wel maar leven. Want ook bedoel je toch wel stek wat toe kan is. Ja, ik zou zitten. Nee, doos zou niks zo kan. Oké. Nee, maar wel even, Dat is waar. eventjes daarbij bij Botski in Ja, horen. kijk, ja. Siever, de resultaten. Cambuur, de resultaten. Wat kunnen we daarvan zeggen? Een Siever. Ja, dan gewoon cent naar de punten dus. Ja, Dus, puur naar de punten. Ja, nee, dat is een dikke voldoende. Zo'n, dit is wat het is. Zij is een heel. Dit is Zou je een heel. Ik maak je daar een zo'n mee. Roelof, Jereveen. Ik is 6. Er is weer een spanningsboog van 20 Nee, seconden. ik Dus zit is in het de gewoon volle een punten. beetje Volle punten Cambuur Saan. Sander maar 30 punten. Wat was die voor jou, Jim? Een zo'n min. Ik een zij is een heel. Maar ja, goed, we zijn. Daar moet je net bemoeien met Cambuur. Ah, 4 te hegisch. Het is zonde. Positief. Te positief? Ja, joh. Doos Soest, een 5. Nou, 4 met heel. Ja, maar dat doet Oké, nee, maar dat doet er net aan. Nee, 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 4. dat doet er net aan. Wat zoest er voor Jereveen, Jan? Want dat doet het. 6 zal zijn. Een 6. Oké. Ja, de resultaten van Jereveen is een 6. Een definitief stadionverbod. Oké, voor waar is de beste speler? Stadion ook om. Maar, Excuus, nog één keer Roelof? Ik zocht wel een Nee, joh. echt Ik naderend ben vol stadionverbod. ambitieuzer dan Jim. Voor Roelof in het Cambuur Het is Stadion. een Sanderman. Wat vol. Beste speler van Cambuur. Ontnota. De beste speler. Ja, dan ging ik van Kaskili. Dat Kaskili? vond ik echt de revelatie van de eerste Een seizoen. verdediger die het net verdedigen kan. Dat ben die wudden. Ik wie er echt bij dat Kaskili werkelijk op een afgrijzelijke manier het Boski inspelen waar door de linksboeten van FC Dordrecht. En ik wil ook net hetzelfde doen als Aandor door. Ik ging toch van Milan Smit. Ja, ik zou zeggen Milan Smit, want dat is de topscorer. Eigen jeugd, doet het hartstikke goed. Van Toch Kamer. was het heel... Van Kamer is de beste voetballer, jongen. Dan was liever een verdediger die het eigenlijk net echt goed verdedigen kan. Nou, dat ben die wudden, nogmaals. Want daar ben ik het net mee eens. Ik vind dat hij wel goed verdedigen je kent. Oké. Hij kan hem inderdaad nog wel ontwikkelen. Maar als je zorgt naar het verwachtingspatroon van hem en wat hij Sjenlitten had, Hij ontwikkelt dan vind ik wel. dat hij Hij wil ontwikkelen. positief, Ja. echt voetballend zijn meerwaarde heeft. En hij heeft inderdaad nog wat te vaak van die momentjes. Maar ik zie wel... Ja. Oké, beste speler, ik maak je er toch Milan Smit van. Wie bekost dat? En Jereveen? Beste speler van Jereveen? Ja, ik is me hier nemen toch? Sarawi, hè? Juist, ja. Sarawi. Wat is de grootste verrassing? Laten we beginnen bij Roelof. De grootste verrassing. Wie bekost dat? Nee, Oh, Jervin? Jereveen. Oh. Oh, maar is niks. Hoe kan het? Brouwer natuurlijk. Brouwer, ben ik helemaal maar niet eens. Ah, Brouwer. eigenlijk is het weer een keer verrassing, want dat zeggen natuurlijk echt kennis zeggen dat al lang. En bij Cambuur? Grootste verrassing? Grootste verrassing bij Cambuur? Ja. Het wordt lang, jongens. Het wordt lang. Nou, Milan Smit dan eigenlijk komt toch? ik weer bij Milan Smit. Ja. Oké, de grootste teleurstelling dan. Grootste teleurstelling. Ik zou die al zuchten. Sylvester van der Water. Sylvester van der Water. Ja, ik zou zeggen, ik nog Pol. Ken ik Ja, nog? dat- Thomas Ja, Pol. maar die heeft Ja. natuurlijk die had nog net een heel soort spelen. Nee, maar Paul, dat die mag wat die we- spelen had, Nou. wie net goed. En bij Jereveen? Maar Van der Water is het. Teleurstelling. Ja, Noppert eigenlijk de teleurstelling. Noppert. hè? Ja, inmiddels Ben ik net. net maar niet eens. Nou ja, omdat ik vind dat hij volle beter kan en dat toen even net Sjen liet. Nou wel. Ja, die nou, grootste maar nou teleurstelling. wel weer. Nou ja. Zal ik het dan maar gewoon zeggen? Nou? Charlie Webster. Charlie Webster, jongens. Komt als groot talent. Oer van uit Engeland, Chelsea. Je speelt het net in je. Ja, maar dat Nee, lijkt van de misschien weer verwachtingen, een jippel is een probleem on. Want waar had hem hellen? Hij komt toch vooral uit de koken van Zandvliet? Misschien Walemark eigenlijk wel. Die vond me Walemark valt ik heel raar ik aan. al, Nou jongen, ik dit vond die van onderdeel, ik vind het leuk, maar het wordt wel heel erg niet te lang. hè? Ja, maar Dan wat ja, je moet even nadenken. Oké, verwachting. Ja, maar had ik de vraag Uno, stel, ons Arjen. Cambuur, dan kist ook verwacht je dat er diezelfde vraag komt hoe Jereveen. Verwachting tweede seizoenshelte. Andor, Helling van de play-offs. playoffs. Geert, kist daarmee leven? Roelof, verwachting Jereveen. Ja, Helly van de play-offs, maar even iets concreter. Top Saan. Ja, maar dan heeft het nou weer hoe Cambuur. Nee, hij had er Nee. Jereveen. Oh. Ja. Nee, ik kan maar bij de eerste 4 weinig Oh eigenlijk. ja, dan zei Jereveen topzoon? Ja. Oké. En Kees van Wonderen, die verlengt zijn contract? Ja, Ja? Oké. twijfel. Ja, maar hij is nou ja zijn. En Henk de Jong ook. En Henk, maar goed, dat hebben we verliezen, of 2 weken hebben we het, hè? Ja, dat weet nice. Oh. Ja, maar dan heeft nog een nightje. Ja. Nou, vertel. Maar Ander heeft nog wat nice. Ja. Het is al z'n 4. Het is misschien al wel wat een anticlimax, maar Neem me niet kwalijk. ja, het is brekkend nice. Zo. Cambuur, want wij Henk de Jong in de sportkast aan. 2 een hele week. Henk de Jong wil terug bij Cambuur. En we gaan nice. Cambuur wil echt terug met Henk de Jong. Ah, dat is mooi. Dat is mooi nice. Dus, nou ja, dat Op deze eerste crisis kunnen wij dus bekend maken dat Henk de Jong zal zijn contract verlengen bij Cambuur. Ja, Ja.
toch brekkend nice, jongens. Dit is voorwaarden moet nog even gesproken worden, neem ik aan. Ja, en maar dat liet iets hij had die vroeger zelf die, hè, Henk de Jonge. Dat had hem nogal wat yieldkosten, had hij u verteld. Dus hij had nou zijn zaakwaarnemer, dat is Arnold Oosterveer, overigens. Hij speelde voor Heerenveen. Als zaakwaarnemer. Dus maar Henk kan net zo goed met yield omgaan, hè? Dat is een beetje zien. En hij had een paar hoezen knap verkocht, dus hij woont de staatsloterij, hè? Porsches, toch? Hij die ooit in Porsches doen. Hij woont een ton in de staatsloterij. Ja, dat had hij al niet investeren in auto's. Nou, die kan ik vertellen. Goed, jongens, we zijn er haast terug in, hè? Ik heb er wel een paar overdenkingen. Laten we beginnen met die, Andor. Hercules of Cambuur? Dan ging ik toch voor Cambuur. Oké. Roelof, Koen Costons, de revelatie van de KKD. Ja. Of Nicolaescu? Nou. Oei. Ja. Koentje. Koen Costons. Ja. Koen Costons. Die moet gewoon komen in de winterstop. Nou, ja? Ik denk dat Karlsbak misschien wel verhuurd wordt trouwens. Dat Tinksto is dat. Ja, ik kijk nice. Dat viel sto niet wetter. Nee, maar dat denk ik. Ja. Dat Tinksto. Ja. Maar dat is ik heb wel signaal dat. Mooi jongens, dat zijn luisteren. Dat kans is dat hij verhuurd wordt. Ja, nou ja, dat zou ik heel goed. En ik ook wel best van heimwee. En dan Geert, de laatste is voor die. Een rede trui of een boesgroentje? Altijd truien, hè? Truien? Ja. En het liefst ook reed, hè? Nee, hoeft het per se. Nee, mooi blauw? Blauw en zwart. Blauw, zwart en reed. Dat is eigenlijk mijn favoriete kleuren. Oké. En ik viel me stok-ongelukkig in dit soort boesgroentjes. Nog erger maar zo'n strikje voor. Maar Horst is er dan? Maar ik heb hem, jongens, je hebben dat waarschijnlijk weer net volgen, want je hebt het druk, dat weet ik wel. Maar Aron Sneun, toen heb ik dit in mijn radioprogramma echt onhouden. 5 uur lang, vrienden. Zo. En dan was Sneun in Friesland SAP presenteerd. Ja. Maar even van de... Er zit tijdtelevisie bij, er is een camera bij. Ja, de camera bij. Dus, maar dit is echt een podcast, hè? Ja. Dit programma, dit is natuurlijk op televisie, maar echt een podcast. Maar dat deed je even omschreven, want de mensen die het nou alleen nog maar harken, heb je een idee hoe het eruit ziet. Nou ja, ik heb dus een prachtig zwart bisgroentje, jongen, maar een keurig gries colbertje. En ik heb een rede, een Bordeaux rede, want ik heb hem zelf gekocht. Zo. Bordeaux, ja, van de weekend zelf. Jaan zit dat ding niet. Nee, ik zelf die in. Bordeaux reden vlinderdas om. Wist je waar het een beetje liekest? Geen idee. Dat is die goochelaar. Mensen Dijkstra zat achter. Dan ga je die horen. Dan liep ik op mee. Ja, maar ik ken helemaal niet goochelaar. Ik dacht Bassie van Bassie en Adriaan. Nee, hij had ook die reden nulles. Het is nou trouwens het begint beledigende vorm aan te nemen. Het is de eerste crisis daar, jongens. Kom op. Maar je gaat naar Hoes en dan gaat je onder Christmeal. En Horst dit dan on of klaar? Ja, want het is de eerste crisis daar. Dus ik heb nog een Christmeal bij mijn dochter. En ik weet nou al, want die het sneur naar jongen natuurlijk. En die zei, als het ook komt, man die de eerste keer dit doen. Dus dit ook straks, ik ga het maar doen. Hartstikke goed. Jongens, wij zijn er heel nog terug in. Nog even heel gauw. Heb je nog goede vannemers? Vaker een bisgroentje maar een vlinderdas, jongen. Ja, dat vind ik echt. Oh, dat hoor ik die hoor. Ja, de eerste, gelijk op 8 januari. 8 januari ben we er trouwens weer, maar de eerstvolgende podcast. En dan doe ik een trui. Oh ja, een reden tegen. Wat bekend match wie we dan hebben? Oh, zien we dat wel? Ja, hebben we. Ja, we hebben Johnny Jansen. Johnny Jansen. Ja, succestrainer van PEC Zwolle. En zeker. Trainingen verschuld om hier te komen. Zeker. Hij zei, ik ken eigenlijk net, maar ik verschoot de training en ik ben er gewoon op 8 januari. Want dat weekend daarna speelt Heerenveen de uitwedstrijd in PEC Zwolle. Hij staat nog een goede vannemers, Andor? Nee, ik geloof het net. Nee? Ik dacht dat de podcast echt nog grutter maatje. Maar oh ja, we zijn broers. Toch? Kunnen we naar Goud? eigenlijk net. Dit is podcast nog grutter maatje. Nou ja, eigenlijk. We hebben ooit wel van Marcootje van reclame. Directeurtje. Die had zei van we krijgen eens een keer een gouden mok. Let dat mijn goede voornemen wezen. Wij willen gewoon een gouden. De gouden mok bij de sportcast. Maar we zijn toch intussen wel het best pensioenprogramma van ons. En het uithingboord van de omroep. Dat liep het mij wel. Ik wil een billboard, maar dat vind je bij Doosjes wel eens maar in Hol ergens op. Ja, neem eens een beeldblad bij u erop. Dat vind ik echt wel. Jongens, Roenum in de provincie. Jongens, ik zou zeggen, naar de kalkoen. Neem nog een walikoeken. Ik heb begrepen, dat best ook gekko. Ja, dat ben ik gekko. Doe voorzichtig met vuurwerk. En al jaar een heel goed, hier een goed 2024 laten we daarop proosten. Jongens, ik vond het mooi dat je hem er al jaar weer weer. Joch. En jongens, wij vinden natuurlijk 8 januari. Bedankt allemaal. Dan ben we er weer met een nieuwe podcast. Tot dan. Dag.